Oké, ik zit nou op Rijntje. Zie je maar, Rijntje. Dat is Meerte. En dat is Waloubet. Daar met ik nou op. Oh my god. Hier, pak jij de telefoon. Ik heb hem op uitgezond staan. Ja. Maar misschien moet ik straks in. Nou. Is je wel lief? Ja hoor, ze loopt alleen soms weg als je opstapt. Oh jee. Nou, Hij is te kort. nou, ze zijn wel lekker kort, ja. Ja, ze moeten iets langer. Anders ga ik staan. Doe maar. Ja, ze gaat alleen een beetje dansen, meer niet. Verder doet ze niks. Gaat die kant wel even op. Oké. Nou, hoe voelt het? Nou, eigenlijk wel fijn toch? Ja. Ik zei het je. Het is bijna niet op te blijven zitten, hè? Ze schokt je elke keer uit het zadel. Sorry. Ik kan wel even niet meer lopen.
Nou, Reintje. Yvonne krijgt last van de lijf van dat beest. Dus je bent nog niet vervangen. Nou, doe jij ook maar. Dan moet je haar even voelen. Ik weet niet of ik dit kan, maar ik het overleef. Oh, Reintje. Let's do it. Oh my god, hij is mijn beugel. Deze houding moet ik gewoon zitten. Springruiter op dressuurzadel. Nee! Dat zit sowieso anders dan Sjirkje, denk ik. Dat sowieso. Nu al. Gewoon regelmatig en dezelfde maat. Maar als ik dat vertrouw, dan gewoon ben je als Ja, echt op je teentjes rijden. En op je zit, op je kont. En niet te snel. Een beetje opvangen, mooi op het achterbeen houden. Ja. Nee. Het zit wel lekker, ja. Ja, zij heeft wel fijne beweging hoor. En dan kan ik er nog niet helemaal van uit de hoofd dus tot ik kwam. Nou, ik help je zo even. Dan doe je de teugels ietsje korter. Ga je iets meer zitten, kantel je je bekken een beetje meer. Dus je vangt haar wat op en ze moet wat minder snel gaan, zeg maar. Nog een beetje minder snel, maar wel actief vanuit achter. Dus als het goed is, wordt ze dan veel meer gedragen en hangt ze minder in je hand. Nee, omdat ze nu meer op het achterbeen komt. Dan ga je eens afwenden bij A en even wijken. Dus niet te snel gaan. Nou, galopje. Ja, toch? En ook niet te snel. Op het achterbeen blijven. Ja. Nou, zit dit lekker of zit dit lekker? Dus elke keer weer terug naar het achterbeen en dan blijft ze mooi verzameld. Oh, dan kun je wel lekker galopperen, ja. Uh-huh. Dat je ze in de lucht krijgt. Ja, toch? Anders helpen mij. Maar zo kan een Fries dus ook voelen. Ja, oké. Dan snap ik dat mensen daarvoor komen. Nee? Ga je nog eentje? Nou, geef je heel lichtjes been. Ja, ja, ja. Hou haar bij je. Ja. Dit is een gecontroleerde overgang, zeg maar. Ja, dan voelt het ook gewoon echt gecontroleerd. Ja. Ga ik nog eentje. Knap moment.
Goed zo. Braaf hoor. Hé.